Trainer Marco van Basten, wedstrijd tegen Vitesse. Is het nou nog echt een wedstrijd waar jullie dan op dit moment ook nog naartoe leven? Ja, natuurlijk wel. Het is een goede ploeg. Interessante wedstrijd. Ze hebben een tijd lang met Ajax geduelleerd om het kampioenschap zelfs. Nou, nu zijn de laatste paar weken zijn ze daar, hebben ze een paar misstappen gedaan. En ze zullen er alles aan willen doen om voor de tweede plaats nog dat te bewerkstelligen. Want voor hun houdt dat ook in dat natuurlijk de Champions League enigszins om de hoek komt kijken. Dus voor hun is het zeker een belangrijke wedstrijd. Voor ons ook. Ik vind dat wij elke wedstrijd moeten streven om te kijken of we optimaal kunnen presteren. En een wedstrijd tegen Vitesse of Twente of dat soort ploegen, dat moet elke week een uitdaging voor ons zijn. Ja, jullie staan op de ranglijst een beetje op een eilandje. Meer is niet zoveel mogelijk, minder is eigenlijk ook haast niet mogelijk. Ja, dat kan nog wel. Maar gaat u dan misschien ook nog spelers sparen? Dat is niet mijn bedoeling. Nee, ik wil gewoon elke week zo goed mogelijk presteren. En ik kijk elke week welke spelers daarvoor in aanmerking komen. Spelers die goed getraind hebben, spelers die goed in vorm zijn. En daarin blijf ik gewoon zoveel mogelijk dezelfde dingen doen. Ja, het is niet zo dat u zegt, nou ja, nu we zo goed als uitgespeeld zijn, kan ik de spelers rust geven om fit of fitter de play-offs in te gaan straks. Nou, dat zou eventueel een gedachte kan kunnen zijn. Alleen ik vind dat wij nog niet zo ver zijn. Tot het moment dat het niet zeker is dat wij de play-offs spelen, moet je er alles aan doen om elke wedstrijd serieus te benaderen. En pas als dat eventueel een feit zou zijn, dan zou je die gedachte gaan kunnen hanteren. Omdat dan de play-offs weer belangrijker. Heb je afgelopen maandag ook Voetbal International op tv gezien? Nee. Heb je er iets over gehoord? Wel iets over gehoord, ja. Het ging veel over Utrecht en mij, geloof ik. Ja. Nou, wat klopt ervan? Ik weet het niet. Ik heb voor de rest nog geen enkel contact gehad van wie dan ook. En voor de rest, men is vrij om over dat soort zaken te praten. Ik bemoei me er verder niet mee. Nee, nog geen, zegt u? Of ja? Ik heb geen contact gehad met niemand. Nee. Geen club. Zou het wat voor u zijn? Wat? Utrecht? Utrecht en dan, nou ja, daar wordt al gesproken over technisch directeur, manager. Kijk, zolang ik uiteindelijk niet officieel benaderd word, dan ga ik nergens op in. Dus dat is nu het geval, dus ik ga er ook niet op in. Nee, dat wil u ook niet aangeven of het wel of niet wat voor u is. Als dit, dat vind ik allemaal van dat soort onzinnige opmerkingen. Ja, wat wilt u eigenlijk wel? Wat ik wil? Hoe bedoel je dat? Nou, Op het voetbal? Ja, nou, voor volgend jaar. Voor Ik volgend zou seizoen. graag volgend jaar weer bij een club willen werken, maar wel in Nederland en bij een club die me aanspreekt. Dus, en dat moet wat dat betreft wederzijds zijn. Dus, maar goed, ik wacht wel af en ik zie het allemaal wel. Wedstrijd tegen Vitesse, Martin de Roon geschorst. Hoe gaat u dat oplossen? Martin de Roon geschorst, dat klopt ja. Ja, we hebben nog wel een aantal spelers in de selectie met wie we dat kunnen oplossen. Middenvelders, aanvallers, verdedigers. En ook daarin hebben we van de week gesproken en getraind. En daar komt morgen pas een oplossing voor. Ja. Julie de Kamps. Is een mogelijkheid.